Ik ben Griet Hallema van Organiseer in Huis en ik zou zeggen, praat maar Friesk. Ik doe eigenlijk alles wat nou ja, zeg maar praktische zaken in en om het huis. Dus het huis leefbaar maken en daar zit het toen ook bij. En wat binnen daar van mensen niet dat bestellen? Hele luie mensen? Ja, ja, die ben er misschien ook wel. Ja, die ben er ook wel. Maar over het algemeen met oudere mensen of mensen met lichamelijke beperkingen. Of, ik werk in via Thuiszorg Friesland. En inhuizen via GGZ. Nou ja, al dat soort bedrijven, zeg maar. Ben je een beetje tevreden door de tuinvrouw? Jazeker. Man, ik zou hem niet meer missen kennen. Heerlijk. Ik deed voorheen altijd alleen, maar dat doet me te veel. Je bent net stiekem een beetje lui. Nee man, ik doe wel andere dingen. Hoop vrijwilligerswerk. Ja, nee, ik vermaak me best. Ben je een strenge baas? Dat dacht ik niet, dat moet ik er iets vragen. We krijgen op tijd een bakje koffie. Nou, ik betaal op tijd. Dus wat willen we dan nog meer? Wij kennen Doutzen persoonlijk heel goed. Ik kom uit hetzelfde dorp als Doutzen. Dus ja, toen ze van jullie iets filmpjes zien, Doutzen en haar zusje, toen ja, winnen ze wel bij ons thuis. Dus ja, en we zeggen dat programma op televisie. Dus we zijn wel met extra pakket aan natuurlijk. Ja, dus zo. Wat doe je nou liever? Binnen of buiten? Ja, het mooi waar is boeten. Maar het rijdt binnen zelf. Ja, ja. Dat hangt gewoon van het waar al. Het is heel mooi de afwisseling. Dus dat is niet, dat is binnen en dan wordt het ja, maar het is allebei een keer een dag bij werk, hoor. Ik kan hem nog thuis op de garage doorhingen. Dus dat, ja, hij is er nog steeds. En wat voor reacties krijg je erop? Nou, sommige mensen die komen die zeggen, oh gelukkig, je kan Fries praten. Dus dat is wel, ja, wel leuk.